We gaan nu naar het nieuws van tussen de 300 en 750 gulden voor het inleveren van een wapen. Dat heeft de politie bekendgemaakt. We wisten al dat er een actie zou komen op Curaçao over het inleveren van illegale wapens. Nu heeft de politie de actie Lever je wapen in en red een leven aangekondigd. Die begint op 16 maart. Van maandag tot en met vrijdag tussen 8 uur 's ochtends en 3 uur 's middags kunnen mensen die een illegaal vuurwapen bezitten dit inleveren bij het Openbaar Ministerie. En op die manier kunnen mensen 300 tot 750 gulden ontvangen. En dat bedrag is bedoeld als stimulans om burgers te motiveren hun illegale vuurwapens in te leveren en niet als een manier waarop justitie wapens van burgers koopt. Om te verantwoorden wat er bij de inlevering geld wordt uitgekeerd, moet degene die het wapen inlevert zich identificeren. De bedoeling is dat illegale wapens op die manier van straat komen en het geld is dus bedoeld als een manier